Hoe zit het eigenlijk met je rechten op het werk? Daar kan een vakbond als AVV je mee helpen. Wij komen op voor jouw rechten als werknemer. Zaken zoals loon, werktijden en vakantiedagen worden met werkgevers besproken en vastgelegd in een CAO. Wat ons bijzonder maakt, is dat bij AVV iedereen mag meepraten over dit soort belangrijke dingen, ook als je geen lid bent. Een vakbond kan in veel situaties helpen. Een vakbond helpt bijvoorbeeld met het bepalen van je salaris of je pensioen. Stel, je bent een keer ziek. Twijfel je of je moet gaan werken? Of je baas vraagt of je langer door kunt werken. Kun je dan nee zeggen? Voor de antwoorden op dit soort vragen kun je bij AVV terecht. Je vindt ze ook in je CAO. Als werknemer heb je rechten. AVV komt voor je op. Kijk voor meer info op avv.nu.